De inwoners van de gemeente Bezel hebben er meer dan 27 jaar op moeten wachten. Maar deze zondagmiddag stinkt toch echt weer eens een competitiederby tussen Bieslo en Ruiver op het programma. Ruiver acteerde lange tijd een paar niveaus hoger dan de groen-witte uit Bezel. Maar nu komen beide ploegen weer tegen een in de 4e klasse D. En dit ook nog op de allereerste competitiewedstrijd in het nieuwe seizoen. Bezel is de gastheer. En je moet er toe zijn wie Ruiver in de oranje shirts aftrapt. Voor wat voor beide ploegen toch wel een beetje de belangrijkste wedstrijd in het jaar is. Want ook al zullen ze niet allemaal winnen, deze wil ze natuurlijk sowieso niet verliezen. En dat was ook meteen te zien vanaf de eerste minuut is er strijd. Gaat overtredingen. En zelfs al het allereerste opstootje van de wedstrijd. Er zullen er nog veel volgen in deze wedstrijd. En de scheidsrechter het zien hinder vanaf de start van de wedstrijd met vol. In de openingsfase. De eerste kans van de wedstrijd is voor Pim Rijnen. En hij kupt de bal net neven. Mooie snoekduik van Rijnen. En vooralsnog even geluk voor Bezel dat het hier niet op achterstand komt. Opnieuw een overtreding dan. En dan gaat er ook de eerste gele kaart van de wedstrijd komen. En dat zou ook, zoals gezegd, niet de laatste gele kaart zijn. Eerste kans voor Bezel is dit de kopbal. En die gaat net over het doel. En zo luidt Bieslo alvast even merken dat zij deze wedstrijd nog zeker niet zomaar te verslaan zijn. Aanval van Ruiver. Mooie combinatie dit. En de keeper verslagen, maar de bal gaat net neven. Geluk voor keeper Mark Seelen van Bieslo. Dit is de enkel van Pim Rijnen. Hij raakte geblesseerd in een van de duels met de Bieslo-verdedigers. En Ruiver dus heel even met een man minder op het veld. En dan is het natuurlijk even opletten dat Bieslo niet kan counteren. Jasper van de Boel op de keeper af en die is er gelukkig vlot bij. Opletten geblazen voor de verdediging van Ruiver. Ruiver zoekt het nog steeds in de combinaties. Belegering van de goal van Bieslo en er moet toch het shot komen en dat gaat over. Het vizier bij Ruiver staat nog niet goed. Dan toch al de wissel aan de kant van Ruiver. Pim Rijnen is geblesseerd, hij moet het veld verlaten. En dat is een domper voor de gasten. Aanval van Bieslo, Ron Sille. En is dit dan een overtreding? Nee, zet de scheidsrechter hele doorspelen. Doet woede van vooral Ron Sille zelf. Die toch echt meent dat er hier een strafschop hij verdient. Hij protesteert en krijgt dan ook nog een gele kaart. Nou, dat is natuurlijk een beetje overdreven. Deze scheidsrechter wil geen commentaar hebben. Een geel kaart voor Ron Sille, de aanvoerder van Bieslo. Bezel dat wel langzaam moet de show krumt. Dit is Siem Hillekes. Gaat de keeper voorbij de voorzet en die wordt dan nog net weggewerkt. Grote kans voor Bezel opnieuw door toedoen van Siem Hillekes. Misverstandje achterin bij Ruiver, de Siem Hillekes. En wat een prachtig doelpunt, een lopje over de keeper van Ruiver her. En hij landt precies in de goal. 1-0 door Siem Hillekes. Bezel op voorsprong. Het lijkt in eerste instantie dat de bal niet goed raakt, maar het is een heel mooi stiftje. En dat is een opsteker voor de toesploeg. Bieslo met 1-0 voor. En dat zou dan nog meteen de ruststand zijn. Ruiver heeft dus het goed te maken in die tweede helft. Zal het Bieslo-keeper Mark Seelen lukken om in die tweede helft de 0 te haaien. Kenske voor Ruiver. En dan moet Seelen alweer gelijk in actie komen. Bal weer voor de goal van Bezel. De kopbal is goed en van de lijn gehaald. Gevaar is nog niet geweken. De scrimmage voor de goal van Bezel. En dan is er uiteindelijk gefloten voor een overtreding en is ook die kans weer onverzilverd voorbij. En zo is Ruiver die hele tweede helft op zoek naar de treffer. En heel af en toe kan Bieslo door wel nog goed komen. Over de zijkant. En de bal valt goed en dat is het doelpunt. De 2-0 voor Bezel. Ja, dat is altijd zoals ze zelf de kansen niet benut. Dan valt er aan de andere kant. Bezel op 2-0 voor. Het is Ruud van Deuzen die de bal eenvoudig binnen kan schieten naar een prachtige voorzet. En terwijl iedereen eigenlijk op de gelijkmaker is aan het wachten, scoort Bezel de 2-0. En dat zal dan hoogstwaarschijnlijk ook wel de beslissing zijn in deze wedstrijd.
Komt er nog een kansje aan Jasper van de Boel. Oh, mooi shot. Oh, dat zeilt net over. Dat was een mooi doelpunt geweest. Van deze spits van Bezel, Jasper van de Boel. Aan de andere kant dan liep mij dit overtreding. Scheidsrechter fluit niet. Jawel, in tweede instantie geeft er alsnog de penalty. Hij moest er even voor nadenken. Maar de bal gaat op de stip. En dat geeft Ruiver de kans om weer terug te komen in de wedstrijd. En dan lopen de gemoederen weer even heel hoog op. De bal werd weggeschoten. Spelers van Ruiver maken zich daar druk om. En ondertussen wordt de penalty natuurlijk nog weer genomen. Achter de bal Younes Sariou. Komt daar de 2-1? Jawel, dat is de 2-1. Ja, keeper Mark Seelen van Bezel wil de bal dan niet afgeven. Hè? Dat snap ik, zie dan nog altijd met 2-1 voor. En het spel heeft lang stilgelegen, dus het is nog niet gedaan. 2-1. Komt er nog een gelijkmaker. Heel Bezel hield zijn arm in. Het zal nu toch niet meer misgaan. Ruiver in de aanval. Bal geblokkeerd en balbezit voor Bieslo. En daar klinkt dan het slotsignaal. Bezel wint van Ruiver 2-1. En dat mocht ze toch wel een verrassing noemen. Bieslo met de ideale start van de competitie. Meteen de grote buur verslagen. Vissen met de overwinning. Ja, dankjewel. Het zo met deze wedstrijd. Ja, ik denk wel dat die goal van Ruiver in de log ging. Nou goed, dat is weer zo blijven knokken wie we nu gedaan hebben. Dus dat we dit erin lastig kunnen maken. En dan winnen we gewoon weer Ruiver. Ja, want ja, gezien het spel en gezien de kansenverhouding, het speelde veel afbieg voor de goal. Hè? Ja, dat klopt. Alleen als ze de kansen optellen, als ik denk de goede uitvallen wat we hebben gehad, hebben we dikke kansen hebben gekregen. Maar ik denk dat we anders nog 2 penalties hadden moeten hebben, die kreeg ze niet. Nou, ik denk dat Ruiver effectiever was geweest, scherper was geweest. Dan hadden ze meer goalen gemaakt en dan hadden ze misschien gewonnen. Maar hoeveel het kwartje kan je. Ja, eerste wedstrijd in de 4e klasse, dat is een lekker begin zo. Hè? Ja, heerlijk. Ja, we hebben er de hele weg op gefocust en gewoon vol opgeladen. En dan is dat voor wat ik al dacht, dat we niks voor Ruiver onder doen. En ja, qua derby sfeer, ja, dat hoef ik eigenlijk niet te vragen. Nee, we kijken, dat is toch prachtig, fijn weer, heel veel mensen langs de kant. Ik denk dat door het amateurvoetbal in de 5e klasse gewoon gemaakt is. Dankjewel, succes. Ja, bedankt.